Huls is van 30 januari tot en met 1 februari het kloppend hart van het WK veldrijden. Wereldtoppers strijden op de historische vestingswallen voor de WK-titel. Het prachtige parcours staat garant voor spektakel, strijd en sensatie. Zo direct hebben we wethouder Jean-Paul Hageman bij ons, die ons hier alles over kan vertellen. Jean-Paul, hartelijk bedankt dat je even tijd voor ons vrijmaakt. We staan hier op het parcours op de wallen in Huls van het wereldkampioenschap veldrijden volgende week. Het parcours ziet er geweldig uit en jij kunt ons daar alles over vertellen. Ik kan er wat over vertellen. Ik vind het zelf ook een fantastisch parcours. En mensen die ik ontmoet wanneer ik hier wandel, de Hulsnaren, die zijn zo trots op dit parcours en op hun stad. En nu begint het echt te leven. Ja, als je kijkt hier rondom ons, er staan feesttenten. En we hebben tribunes. We hebben volgens mij 8 pontons. Als je daar kijkt, die grote tribune die heeft ook nog bij de Formule 1 gestaan in Zandvoort. Ja, dat belooft een enorm spektakel te worden. Ja. Want waar moet nou zo'n parcours eigenlijk aan voldoen? Ja, dat heeft een internationale cross. Die moet minimaal 2,7 kilometer zijn en die mag een maximum hebben. In eerste instantie, het oude parcours was rond de 2,8 kilometer. Dit parcours hebben we nu wat uitgebreid voor het WK. Dat is meer dan 3 kilometer, omdat we ook meer toeschouwers moeten accommoderen. Want we verwachten in dat weekend toch 70.000 tot 80.000 mensen. En met zondag als piek zou dat zomaar rond de 40.000, 50.000 kunnen liggen. En dat kunnen we met dit parcours kunnen we dat heel goed aan. Ja. En zijn er dan nog aanpassingen gedaan? Misschien dat parcours eerst anders was? Het vroegere parcours was anders, maar als je kijkt naar de pontons die nu liggen, die lagen er vroeger niet. We hebben een brug met 2 niveaus, dat is ook uniek in het veldrijden. En dan hebben we natuurlijk een aantal oversteken gemaakt die heel bijzonder zijn. We gaan niet meer door de molen, maar we hebben het parcours wel harder gemaakt door de organisatie. Dus het is meer klimwerk en ook hele gevaarlijke afdalingen. Ja, voor mij zijn het gevaarlijke afdalingen, voor de renners uiteraard niet, want het zijn enorme atleten. Maar het wordt heel spannend en het wordt ook heel zwaar. Het is een spektakelparcours op een unieke setting. En de organisatie had mij toevertrouwd dat het het mooiste WK ooit wordt. En ik zeg, dat moeten we nog zien waar te maken. Maar als je het ziet, dan gaat het ook daadwerkelijk gebeuren. En nu nog hopen dat het allemaal tot een goed einde komt, maar daar heb ik alle vertrouwen in. Nou zag ik dan die tribunes er zijn, hè? En nou is er ook een Nederlandse en een Belgische tribune. Hoe moet ik dat nou zien? Of mag er geen Nederlander bij de Belgen zitten of zo? Uiteraard, op de eerste plaats, de sport is natuurlijk heel laagdrempelig. Voor iedereen toegankelijk, ook met een smalle portemonnee. Want het is niet heel duur om hier aanwezig te zijn. Dan hebben we een Nederlandse tribune en een Belgische tribune om een beetje onder elkaar één groot feest te worden. En dat gaat het worden. Ja. En natuurlijk ook op het feit dat onze koning ons met een bezoek vereert. Dat was mijn volgende vraag. We krijgen hoog bezoek. Ja, dat vinden wij natuurlijk geweldig. Het zegt ook wel iets over de status van dit evenement. Dat koning Willem-Alexander naar Hulst komt op zondag. Ja, het is iets om trots op te zijn. Nou, ik wens jou heel veel succes en heel veel genieten met die dagen. En enorm bedankt voor dit gesprek. Ja, u hoeft mij geen succes te wensen. Ik hoop dat de bevolking van de gemeente Hulst hier enorm van kan genieten. En alle mensen van buiten. En als die met een voldaan gevoel naar huis gaan, dan zijn wij ook voldaan. Goed, dankjewel. Ik heb hier nog 2 wandelaars. U had de wal nog op, begrijp ik? Ja,
Ja, een klein stukje toch. Een klein stuk. Gaan we. Het is echt heel indrukwekkend, toch? Ja, dat is zeker de moeite. Dat hebben we al gezien trouwens. Ja, echt wel pittig. U vindt het wel leuk om te komen kijken? Ja, uiteraard. Uiteraard. Waar woont u? Dus wij in de Klingen. Dus de Klingen is België en Klingen is Zeeland. En van wie ben u fan? Degene die niet meerijdt. Dat is wel spijtig hè, dat die Belgen niet komen. Hè? Diep in mijn hart, Wout van Aert uiteraard. Maar ja, de eerlijkheid gebiedt me toch om te staan nou, want ja, ik wil de beste op dit moment. Ik heb Gigi bij me. Gigi is van de bouwploeg. Gigi, what are you doing here? We work here about 3 weeks. Our team and we work for BHW, this mother firm, and tent building service is another company. We work for BHW. About 10, 12 men for day. You have 12 people with you who are working here. Every day, yeah. And you are doing more from this big events? Well, exactly. We building for Tomorrowland. We building for AMG Deutschland. Have you any idea how many square meters the tent is? It's about 185 by 20, and I don't know in the back, small tent, 10 or no 30 or 10, I don't know. Now, I wish you very luck here and have a nice job. Thank you, and thank you for this interview. Meneer, u komt hier lekker aanwandelen? Met een hond en met mijn madame, zoals je ziet. Ja. U komt niet van hier? Ik kom van Beverwaas, maar ik wou eens kijken hoe dat het parcours er voor volgende week uit gaat zien. Ik ben toch wel onder de indruk, want ik was hier geweest vorig jaar voor de gewone veldrit zeg maar, van de Wereldbeker. En dan stopte het parcours eigenlijk hier en dan draaiden ze zo terug. Maar nu is er hier nog een heel stuk bijgekomen. Dus, ik zat net tegen mijn vrouw, het zal een hele sterke moeten zijn die hier wint als je ziet welke hellingen dat die op en af moeten. Maar die mannen doen niks anders, hè? Ja, maar dan nog. Probeert hij maar eens één keer. Allee, veel plezier en misschien tot zaterdag, hè? Ja, oké, dank u wel. Hè. Ik heb Bram de Brouwer bij me. Bram, wat is jouw taak in heel dit organisatiegedoe? Wel, ik ben mede-organisator van het WK Veldrijden, ook van de Vestingcross zelf, sinds 10 jaar nu ondertussen. Dus. Hey, wat komt er allemaal zo bij kijken en hoe begin je nou eigenlijk zo'n project? Ja, je begint eigenlijk vanaf een wit blad. Daar zijn we ooit 10 jaar geleden mee begonnen met de Vestingcross. En jaar na jaar hebben we eigenlijk dingen gefine-tuned. Toen nog niet met het oog op het wereldkampioenschap natuurlijk. Want dat weten we pas sinds 2021 dat naar Hulst zou komen. Maar vanaf dan zijn we eigenlijk beginnen kijken naar van welke zaken er aangepast moeten worden aan het parcours. Om die tienduizenden toeschouwers hier een plaats te bieden in Hulst. Hoe kunnen we het leuk houden voor de renners, spannend houden? Hoe kunnen we spektakel bieden voor de toeschouwers? Dus het is eigenlijk starten vanaf een wit blad en dan uiteindelijk met dit als resultaat. Ja, daar ben je dus al wat jaren mee bezig. En hoe lang duurt nou eigenlijk zo'n opbouw? We zijn gestart op 20 december zijn we gestart met de opbouw. Dus dan zijn de eerste paaltjes de grond ingegaan. En ondertussen staan er, zoals u kan zien, al heel wat tenten op het parcours. Tribunes zijn gebouwd, pelotons liggen er. Dus nu zijn we volop bezig met de invulling van de tenten, aankleding van de tenten, andere zaken. Internetverbindingen worden aangelegd, hekwerk wordt geplaatst. Dus, ja. En moet er nou ook rekening gehouden worden, net als met zo'n opbouw, het karakter, het historische karakter van de vestingswallen?
Natuurlijk, ik denk dat we die parcoursopbouw altijd doen met het nodige respect voor de omgeving, ook voor de bewoners. Ik denk, we hebben intussen een tweetal informatiesessies gehad met de bewoners van het parcours, om hen te informeren, te vragen naar of er zorgen zijn, hoe we daaraan kunnen tegemoetkomen. Er zijn ook al 2 inloopsessies geweest op het gemeentehuis in Hulst, om daar ook de bredere bevolking te gaan informeren. En als het gaat over het decor dan zelf, ik denk dat we ook wel aangeven aan toeleveranciers, aan onze parcoursteam ook, dat ze dat met de nodige zorg moeten doen. Maar uiteindelijk, we zitten in de winter. We zorgen ervoor, we proberen om alles zo netjes mogelijk achter te laten, zodat als de natuur zijn werk gaat doen in de lente, dat eigenlijk alles zich wel automatisch herstelt. Nou Bram, het is hier inderdaad een drukte van je welste momenteel. Ik wil jou heel veel bedanken en verder heel veel succes wensen nog de komende week, 1,5 week in ieder geval. Dankjewel. Meneer, u bent hier lekker aan de wandel? Ja, wij komen af en toe even een frisse neus halen hier in Hulst. Ja, mooie omgeving. Hè. En waar woont u zelf? Wij wonen in Asneet in België. Oké, dat is dan nog... Ja, oké, dat is niet zo heel ver. Hè? U komt ook naar de koers kijken? Wij volgen dat op tv. Ja. Dan zie je het beter of denk ik of als je ter plaatse komt. Ja, maar voor de gezelligheid kun je beter hier zijn natuurlijk. Hè? Dat is waar. Maar goed, het is daarom dan een week of voordat ik komen kijken om dan de referenties te hebben op het moment dat wij het zien op tv. Hè. Maar u bent wel een vervent kijker van de crossen, de wielersport? Nou, Of liever voetbal? eigenlijk weinig naar sport moet ik zeggen. Dus Maar dit wel, omdat het zo dichtbij is. het heeft iets, ja. Het heeft iets, ja. Dus. Nou, nog heel veel plezier hier op de wallen. Hè? Geniet er lekker van. Ja, Hè? dank u. Koers vernemen. Kunnen u ons wat meer vertellen over de opbouw, wat of we hier allemaal kunnen zien? Achter ons zijn de tribunes. Ja, dat klopt. Ja. U bent hier op de nieuwe site eigenlijk, hè, van de vestingscross. Dat is een stuk dat we nog nooit gebruikt hebben. Dat is de eerste keer en speciaal voor het wereldkampioenschap waar we dit in gebruik moeten nemen. En voornamelijk ook omdat we hebben hier ook de site een beetje links van u, hè, of rechts van u. Hè. Daar zetten we de grote VIP-tenten. Hè. Daar zitten we 4500 VIP's die we moeten kunnen herbergen. Hè. Dus dat hadden we op de vorige site en dat was dat onmogelijk. Hè. Dus we hebben dit gelukkig in gebruik kunnen nemen. En dat maakt dat we eigenlijk ook al die pontons moeten creëren om het parcours bereikbaar te maken. Hè. Dus, Hoeveel van die tenten zijn er inmiddels opgebouwd? Goh, ik denk als je alle kleintjes meetelt, een stuk of 10 of zo denk ik. Hè, dus in totaal staan er wel wat tenten. Hè. En de pontons over het water, dat ziet er ook hartstikke mooi uit. Hoeveel zijn er daarvan gelegd? We hebben er 5 pontons eigenlijk. Hè. Dus we rijden eigenlijk 5 keer over het water. Er is een dubbel ponton. Dus zodanig dat er eigenlijk 4 pontons liggen, maar 1 waar we 2 keer gebruiken. En die tribunes, hè? Jullie hebben nou hele grote tribunes gebouwd. Hoeveel mensen kunnen daar plaatsnemen? Ja, in totaal zetten wij ongeveer 4.000 tot 5.000 mensen kunnen op de tribunes kwijt. Hè. Dus eigenlijk als je de berekeningen maakt, dan moet je daar voldoen aan bepaalde normen. Hè. En wij wouden een organisatie kunnen neerzetten dat we tot 50.000 mensen konden ontvangen op de site. En daardoor zijn eigenlijk ook die tribunes erbij gekomen om lokaal ook meer mensen te kunnen plaatsen. Hè. Want anders heb je naast het parcours kan je een laag of 3, 4 mensen hebben. En dan de volgende kunnen niet meer kijken. Hè. Dus met die tribunes creëer je eigenlijk een zone die beter bereikbaar is en beter bezichtbaar is. Hè. Hoe belangrijk is dan nou eigenlijk de samenwerking tussen verschillende teams? Hè? Bijvoorbeeld van het parcours, veiligheid, die organisatie. Want dat zijn allemaal verschillende organisaties eigenlijk. Hè? Ja, dat zijn eigenlijk allemaal verschillende bedrijven. We hebben onze eigen parcoursploeg. Hè. Dat zijn de mensen die hier achter mij bezig zitten. Hè. Dat zijn 15-tal mensen, hè, die eigenlijk alles rond het parcours in elkaar steken. Hè. Maar alle bijkomende bruggen en pontons en podia, dat zijn eigenlijk allemaal externe firma's. Hè. Dat moet natuurlijk ook mee gecoördineerd worden in het geheel van de opbouw. Hè. Dus, Ja, nou zijn jullie alles aan het opbouwen. Wanneer wordt dat weer afgebroken? Dat zal veel sneller gaan. Hè. Dat is meestal niet het grote probleem. Hè.
maar dat is het minst leuke. Hè? Het bouwen is altijd veel leuker dan het afbreken. Hè? Dus, ja. Nou, dankjewel en nog heel veel succes verder hier met de opbouw. Dank u wel. En jullie ook. Zoals u heeft kunnen zien is er een prachtig parcours uitgezet met vele faciliteiten om er een mooi weekend van te maken. Er worden veel toeschouwers verwacht om de strijd voor de WK-titels. We kijken uit naar enkele mooie dagen waarin onze regio en met name Hulst volop in de belangstelling staat. De tent is nou nog leeg en in opbouw, maar vanaf volgende week staan de tappen open.